Van rennen. Fiet houdt van rennen. 'S ochtends en 's avonds, overdag en 's nachts, altijd wil ik rennen. En hier, wat is het hier? Is het dag of is het nacht? Nacht. Hoe kan je dat dan zien? Donker, het is donker, ja. Wat is er nog meer? Zeg maar. Een blauwe maan. Een blauwe maan. En allemaal sterretjes, hè? Er zijn allemaal sterretjes. Ja, het is nacht. Want Fiet houdt ook van rennen als het nacht is. Dan gaat hij gewoon op zijn blote voeten zo door de nacht rennen. Vindt hij helemaal niet erg. En ook als het regent, gaat Fiet ook gewoon rennen. Ja, helemaal niet erg. In de regen. In de regen. Dan knettert de regen zo op zijn hoofd. Ja, helemaal niet weg, hè. Fiet vindt dat niet erg. Rent gewoon door. Nee hoor, vind ik niet erg. Ik houd gewoon van rennen. Maar kijk eens, op een dag gebeurt er wat. Wat gebeurt er? Fiet wil rennen, maar boom, hij botst ergens tegenaan. Hij kan niet rennen. Wat is er aan de hand? Een beer. Een beer. Ja, er is een beer, maar die beer die wordt helemaal zo naar achteren geblazen. Wat is er aan de hand? Ik moet blazen. Waarom kan Fiet nou niet rennen? Ja, het was helemaal niet leuk dat ik niet kon rennen. Wat was er aan de hand? Er was hele harde... Wind. Ja, er was hele harde wind. Kijk maar. Fiet duwt tegen de wind. Hele harde wind was er en kon hij niet rennen. Dat vond ik niet leuk. Nee. En Fiet zegt... Stop met waaien, vervelende wind. Maar wat doet de wind? Kijk, de wind waait de eendjes helemaal omhoog. Zie je dat? In een grote golf. En dan gaan ze allemaal dobberen. Kunnen jullie ook dobberen? Ga een beetje mee dobberen. Zo doen de eendjes, hè? Lekker dobberen op de golven. En de golven worden steeds hoger door de wind, hè? Steeds hoger en hoger. En de eendjes dobberen lekker mee. En ze zeggen tegen Fiet, Fiet, kom nou, je moet gewoon lekker meedobberen. Dan heb je helemaal geen last van de wind. Maar Fiet, die is heel eigenwijs, die zegt, doe ik zo, nee, ik wil rennen. Kunnen jullie dat ook doen? Ja. Kijk, doe zo. Nee,
valse veertjes worden helemaal naar achteren geblazen. En hij kijkt ook zo boos. Hij is boos op de wind. En wat ziet hij daar? Een hele kleine? Ja. Een slak. Ja, dat is een slak. En dat slakje is gewoon lekker beneden op de grond aan het kruipen. Kun je hier een beetje kruipen? Als je zo laag bent op de grond en je gaat kruipen, heb je dan last van de wind? Nee. Nee, hè? Dan heb je helemaal geen last van de wind. Dus een slakje zegt tegen Fiet, Fiet, kom nou, ga nou gewoon naar beneden en ga kruipen. En dan heb je helemaal geen last van de wind. Maar wat zegt Fiet dan? Nee. Nee, ik wil rennen. Vindt hij het leukste? Ja, dat klopt. Oh, kijk eens, wat is daar gebeurd? De boom is omgevallen. De boom is helemaal omgevallen, hè, door de wind. Ja, dat is van Fiet wil rennen. Precies. Dat is Fiet. Dat is samenvatting. Hallo. De boom is helemaal omgewaaid door de wind. Kijk, en de wortels liggen naar boven. De eekhoortjes die erin zitten zijn allemaal omgevallen. Alles op de grond, hè? Maar wat zit daar onder de wortel? Een hele kleine? Kijk, ik wil niet schuilen. Nee, precies. Daar gaat het over. Jij weet het al, hè? Dat is Fiet. Ik ga het verhaal vertellen met Fiet. Je mag hem zo eventjes even bekijken. Leuk dat jullie er zijn. En dat wormpje, die gaat kronkelen. Kunnen jullie ook een beetje kronkelen? Een beetje vier. Kronkelen. Gaat hij kronkelen, hè, Fiet? En hij heeft helemaal geen last van de wind. Dus wat zegt hij tegen Fiet? Fiet, kom nou. Ga nou naar beneden, onder de grond. Dan kan je lekker kronkelen. En dan heb je helemaal geen last van de wind. Nee. Maar wat zegt Fiet? Nee. Nee. In de wind vliegen. Want als de wind die kant op gaat, ga je gewoon mee. En als de wind die kant op gaat, ga je ook mee. Hoe zit het dan? Ja, we gaan straks een beetje doen. Oh, vliegen. En wat zeggen de vogels? Fiet, kom nou. Je moet gewoon lekker vliegen op de wind. Kom maar, Kaat. En dan heb je helemaal geen last van de wind. Lekker toch? Het Fiet dan. Zegt, wind, hou nou toch eens op met dat rennen. Ik heb er genoeg van. Maar de wind doet er nog een schepje bovenop en gaat nog harder waaien. En Fiet wordt helemaal zo naar achter gegooid. En gebeurt er dan? Plons. Zo in de sloot. Oh, hij is in de sloot gevallen. En wat zit er nog meer in de sloot? Wat staat op zijn hoofd? Pingwin. Pingwin. En wat is dit voor beest? Grote vis. En wat doet de vis? De vis gaat lekker zwemmen. Zwemmen, doe maar mee. De vis gaat gewoon lekker zwemmen. Kom erop, gezellig. Lekker zwemmen in de sloot. Hij heeft nergens last van, hè, de vis. Ga gewoon lekker zwemmen. Ja. Doei. En dan zegt de vis tegen Fiet, Fiet, kom nou. Je moet gewoon je adem inhouden. Duiken, plons, en dan ga je lekker zwemmen. En dan heb je helemaal...
last van de wind. Maar wat zegt Fiet dan? Nee. Nee. Ik wil weg. Heel goed. En Fiet wordt zo boos op de wind. Hij zegt, jij vervelende blaaskaak. Denk je dat jij de baas bent? Nee. Echt niet? Is de wind de baas? Want hij gaat steeds maar harder waaien en hij trekt aan Fietse veren. En zie je dat konijnen en die hazen die worden allemaal naar achteren getrokken. Want de wind die luistert gewoon niet. Ah, handig gedaan met het parachute. Dat is wel slim hè, met het parachute. Als er dan toch wind is, kan je net zo goed lekker meevliegen. En hier is de haas. En de haas zegt, Fiet, kom nou, ik heb een holletje. In mijn holletje kan je lekker... Schuilen! Schuilen! Doe maar! Maar wat zegt Fiet dan? Even zo. Gaat. Kijk, de wind komt vandaar, hè?